Wat de toekomst van Yeti betreft is natuurlijk nog steeds leuke clipjes maken. Proberen de mensen te plezieren, altijd met vrolijkheid. Ja, ik ben natuurlijk weer druk bezig met de carnavalsingle, want die komt er ook weer aan natuurlijk. En wat is de titel? Dat zeg ik nog niet. En waarom niet? Omdat ik het nog niet weet. Ik ben natuurlijk aan het zoeken. Je weet hoe het gaat. Het duurt erg lang voordat je iets gevonden hebt. Net als het afgelopen liedje is ook na maanden zoeken toch weer. Dat duurt gewoon een paar maanden voor je het hebt. Maar ik ben ervan overtuigd dat ik toch wel weer een heel leuk carnavalslied ga maken. Ik denk dat er weer een meezinger moet worden. Mensen moeten altijd met carnaval graag meezingen. We gaan natuurlijk met carnaval weer echt door het land heen. Met alle natuurlijk de hele boel op zich opzetten. Overal in elke zaal waar het maar feest is, kan Yeti komen natuurlijk. En natuurlijk verwacht ik gewoon dat 11-11 weer een knal van een plaat komt. Hoe is het met Yeti te werken? Het is heerlijk. Lekker wijf. Ja, kijk zelf maar even. Ik vind het lekker. Super. Altijd lachen. Super gezellig. Dus dan blijf je wel lachen. Het is een en al feest, altijd.